Dat is wat wij van de minister willen horen. Yes. Voorzitter, even voordat ik het antwoord ga geven, moet ik toch zeggen dat ik over 4 minuten echt weg moet. Want dan heb ik mijn uiterste dingen. Excuus daarvoor. Ik kan dat ook niet nu iets anders aan doen. Daarvoor ga ik even deze vraag nog beantwoorden. U vraagt eigenlijk 2 dingen. Waarom de ijsbanen niet? Ik heb u net aangegeven dat we voor alle sportverenigingen de brede regeling en de tech-regeling hebben om te kijken of ze daar gebruik van kunnen maken. Als het gaat om de zwembaden hebben we daar een uitzending op gemaakt. En daar is die regeling van 207 miljoen opgekomen. Dus daar inderdaad voor ijsbanen niet. En voor een heleboel andere verenigingen en sportaccommodaties ook niet. Dat valt ook om het brede. Maar voor de zwembaden heb ik een uitzondering gemaakt. Omdat daar het zwemonderwijs en ook het bewegen van de kwetsbare doelgroepen in water aan vasthangt. Als het gaat om TIAF, ik kan gewoon nu niet daar een eensluidend antwoord op geven. Maar ik ben echt heel bereikbaar en benaderbaar en heel erg bezig al maanden, eigenlijk sinds mijn beëdiging, al met TIAF om te zorgen dat we voor TIAF een gezonde toekomst hebben. En nu de energiekosten daarbij zijn gekomen, loopt dat eigenlijk mee in dat dossier ook. Als het gaat om verduurzaming, als het gaat ook om de energiemogelijkheden die TIAF daar zelf heeft. Dus daar gaan we op de een of andere manier uitkomen. Maar ik kan niet nu een harde toezegging doen. Dat gaat zeker gebeuren. Ik ben ook echt afhankelijk van wat de mogelijkheden zijn. Zou je misschien wel, want volgens mij zit heel de Kamer wel een beetje op de termijn, wanneer er meer duidelijkheid kan komen. Nee, kijk, even, TIAF zit zelf in de zaal. We zijn echt heel intensief al een hele tijd met elkaar bezig. Dat gaat niet binnen een week. Maar ik zal er echt alles aan doen om TIAF open te houden. Ik vind het ook echt belangrijk, ook voor de Nederlandse schaatsport, ook voor de internationale competitie. Het is echt een topsportcentrum om dat te doen. Dus dat durf ik echt tegen TIAF te zeggen. Maar dat is niet een blanco check. Want dat kan ik gewoon niet toezeggen. Dus, maar die gesprekken lopen, we doen daar enorm ons best voor om daar heel snel uit te komen. Maar kan er binnen 2 weken een brief naar de Kamer over het vervolgproces? Ja, ik zal in ieder geval, voorzitter, dat kan ik toezeggen dat we uiteraard voor het kerstreces, dus dat is over 3 weken, als ik het even goed tel, daar uitsluitsel over kunnen krijgen. Dat ik in een bestuurlijk overleg met TIAF er hopelijk uit ben gekomen. Als het niet zo is, dan zal ik ook voor het reces daarover rapporteren. De heer Mohandes. Ja, dat wordt wel spannend, want dat energiecontract voor TIAF gaat gewoon per 1 januari in. En als we die verduurzaming willen halen, dan is er op de korte termijn iets nodig. Dus het zal toch echt sneller moeten om die duidelijkheid te verschaffen. Dan kunnen we als Kamer iets. En voorzitter, even als algemeen punt van orde. Want ik zit even ook ongemakkelijk nu. We ook nog andere collega's ongetwijfeld ook met moties. En dat willen we ook niet afraffelen. Nee. Kijk, ik als de minister echt weg moet omdat ze het vliegtuig moet halen en de wedstrijd moet halen. Ik heb liever dat we het gewoon afmaken. Dat vliegtuig kan ook. Ja, het is volgens mij gewoon een vliegtuig waarvan u bepaalt hoe laat dat gaat vliegen, schat ik in. Het is niet alleen het vliegtuig wat bepaalde landings- en starttijden heeft. Maar het zijn ook de afspraken die ik heb waar ik op tijd moet zijn. En daar is echt heel veel werk aan vooraf gegaan. Maar dan moeten we donderdag verder, stel ik voor. Dat moet deze week dan worden afgerond. Of eerder. Mag ik een punt van orde, voorzitter? De heer Van Nes. Voorzitter, de Kamer heeft gezegd geen regeringsafvaardiging naar Qatar. Dus de Kamer wil niet dat de minister naar Qatar gaat. Als de minister nu ervoor kiest om wel naar Qatar te gaan en vervolgens dit debat waar wij gewoon voorstellen in willen dienen. Ja, wij willen gewoon voorstellen indienen. En dat dan onmogelijk maakt en hier weggaat uit dit debat, dan heb ik daar echt een heel groot probleem mee. Ook principieel. Dus ik ben daar echt op tegen. En ik wil echt voorstellen dat wij nu gewoon die moties in kunnen dienen vandaag. En dat we dan gewoon het debat af kunnen maken zoals dat gepland is. Want het is niet alleen dat de minister een drukke agenda heeft. Misschien wordt eigenlijk het voorzetten van het debat gepland op een tijdstip dat iemand van ons niet kan. Dus ik vind het niet kunnen. Ik vind echt dat we dit debat nu gewoon af moeten maken. Ja, voorzitter, dat gaat gewoon echt niet lukken. Ik kan mezelf niet in tweeën splitsen. Ik heb kennis genomen, we hebben als kabinet kennis genomen van de wens van de Kamer. Maar we hebben ook gezegd, we hebben daar een besluit in genomen. We hebben een brede afweging in gemaakt. Dat besluit is genomen, dat ga ik uitvoeren. Daar zijn allerlei voorbereidingen getroffen, inclusief alle afspraken die voor morgen in Qatar zijn gemaakt. Ik kan niet zomaar een paar uur later gaan vliegen. Dat gaat gewoon niet lukken. En ik denk, eerlijk gezegd, ik wil heel graag ook dat allemaal nu zouden kunnen doen. Maar ik kan onmogelijk dat als persoon nu uitvoeren. Dus
Als de minister nu weggaat, hoeft ze van mij niet meer terug te komen. Dat meen ik serieus, voorzitter. Ik vind echt dat we dit debat moeten afmaken. Echt waar. De heer Mohannes. Voorzitter, laat ik helder zijn dat ik ook liever wil dat we dit debat afmaken. Al is het maar, omdat er heel veel onzekerheid is bij amateurvereniging. Dat gaan we allemaal niet herhalen, maar dinsdag zouden we over de moties stemmen. Sorry? We moeten voor 8 december over de moties hebben gestemd. Zelfs dat? Oké, dat had ik niet eens scherp. Maar ik zat met gewoon volgende week, dinsdag, stemmen we dan over de moties. Dat is dan volgens mij ook de uiterste datum, als ik het goed zeg. Nee, maar serieus. Dus dit is gewoon een enorm risico wat we hier nemen. Dus ik voel enorm met de heer Van Isp mee. Maar als de minister echt zegt, ik loop sowieso weg. Ja, kunnen we het dan overmorgen afmaken met alle agendaproblemen die ik voorzie? Maar het kan echt niet later. We hebben echt een vet probleem. En het is echt geen boodschap naar al die clubs die gewoon dreigen om te vallen en die op een beetje zekerheid hopen vanuit deze Kamer. De heer Hilma. Ja, voorzitter. Ik heb gewoon op 6 vragen nog geen antwoord gekregen. En Tiel speelt bij mij ook nog mee. Dus ik wil wel de ruimte hebben om in ieder geval die tweede termijn goed te kunnen doen. Als dat vanavond niet kan, dan wil ik het ergens deze week doen. Maar wel uiterlijk op woensdag of donderdag. Om de simpele reden dat ik ook met mijn fractie moet overleggen over de moties die er zijn. Dat kan echt niet op een kortere termijn dan dat. Dus ik ben heel benieuwd wat de oplossing hiervoor gaat zijn. Maar het kan denk ik niet anders.